Iedereen komt wel eens bij de gemeente. Voor paspoorten, huwelijken, geboorteaangifte, inschrijvingen in het basisregister en zo zijn er nog vele andere zaken. Het werk wat de gemeente verricht is gespecialiseerd werk. Hiervoor worden speciaal opgeleide medewerkers gedetacheerd. Herwin Zwijgers, algemeen directeur van Even Werkt, vertelt ons hier meer over. Detachering wil zeggen dat mensen in dienst zijn bij een detacheringsbedrijf. Over het algemeen hebben mensen een vast contract. Dat betekent dat ze doorbetaald worden bij ziekte en bij vakantie. Het bedrijf investeert heel veel in opleidingen voor de mensen. En vervolgens worden mensen uitgezet naar gemeenten toe door heel Nederland heen. De juiste kennis en specialisme wordt bij de werving- en selectieprocedure gemeten. Op dat moment weten we precies wat mensen wel en wat mensen niet kunnen. En hetgeen wat mensen niet kunnen wordt bijgeleerd in de academie. Op die manier kunnen vraag en aanbod uitstekend bij elkaar gebracht worden. Als gedetacheerde werknemer heb ik diverse interne opleidingen gevolgd. Van nationaliteitswetgeving tot aan huwelijksrecht. Vervolgens heb ik een traject gevolgd, een managementtraject, waardoor ik mij heb kunnen ontwikkelen tot accountmanager. Het werken voor een detacheringsbureau maakt het leuk omdat iedereen op een andere locatie zit, waardoor je altijd opnieuw ervaring op blijft doen. Ondanks dat iedereen op verschillende locaties werkt, kent iedereen elkaar wel doordat er bedrijfsborrels georganiseerd worden en bijeenkomsten. En dat motiveert iedereen. Interessant om te zien hoe mensen gespecialiseerd opgeleid worden bij een detacheringsbureau.